Ik hou van sport, maar wat maakt sport topsport? Uiteraard de atleet, maar ook de drang om alles net even wat hoger en verder te tillen. Oftewel, innovatie. Ik ga langs bij een paar topsporters om hun verhaal over hun innovatie te horen. In aanloop naar de Olympische Spelen ga ik langs bij Jeffrey Hoogland en Harry Lafrijsen, die keihard aan het trainen zijn in het baanwielrennen met een speciaal ontwikkelde fiets die misschien wel goud gaat binnenslepen. Mark, je bent van Koga, Daan van de TU Delft. En jullie hebben eigenlijk samengewerkt om elke mini-innovatie aan de fiets gewoon tot een goed resultaat te brengen. Willen jullie mij een beetje vertellen waar het voordeel op in zit en hoe dat tot stand is gekomen? Voor de Olympische Spelen in Tokio wilden wij een nieuwe baanfiets voor het Nederlands baanteam ontwikkelen. We hebben een aantal gebieden gedefinieerd waar we de fiets op zouden kunnen verbeteren. Er zijn eigenlijk drie aspecten bij ons. Dat is de aerodynamica, omdat we zo'n hoge snelheid halen. De stijfheid en het gewicht. Dus zijn een beetje in die drie aspecten wil je eigenlijk het optimale halen. De fiets die je straks in Parijs zal zien, daar zul je zien dat de cockpit weer een andere vorm heeft gekregen. Dat hij nog meer vleugelprofiel heeft gekregen, waardoor hij nog aerodynamischer is geworden. Ik weet nog dat we ook toen van de oude fiets naar deze fiets gingen, dat echt wel een heel groot verschil was. Ja. Vooral de maat was ook echt een gigantisch verschil. De fiets is een stuk groter geworden, waardoor we eigenlijk nog langer en nog platter op onze fiets kunnen zitten. Ja. En vooral in de aerodynamica hebben we toen echt heel veel winst gepakt. Ja. Ja. Hoe doen wij het qua innovatie? Ik denk dat er één ding is wat we heel goed kunnen in Nederland en dat is samenwerken. Dus kijk, het feit dat we hier Koga, KNWU, TU Delft, een aantal andere bedrijven allemaal bij elkaar hebben, dat is echt het voorbeeld van zeg maar, de Nederlandse aanpak. Zeker met onze wensen is dit wel voor ons de optimale fiets. Ik vind dat heel sick om over na te denken, want iedereen is topfit. Dus je moet ergens gaan sleutelen, weet je wel. Ja, het is bij ons in de jaren 2008, 2012, 2016, toen waren de Britten echt heel ver op de tijd vooruit. Die wonnen echt alle Olympische titels op de baan. Dat kwam echt vooral door materiaal eigenlijk. Een hele mooie Koga-fiets ook voor mij gehaald. Dus ik ga even kijken of ik deze baan aan kan. Het is zo raar dat deze fiets geen remmen heeft. Dat is echt heel bizar. Innovatie zorgt er eigenlijk ook voor dat het je het vertrouwen geeft dat je het snelste en het beste materiaal hebt. Los van dat wij heel hard moeten trainen, ja, zijn wij niet alleen de beperkende factor, zeg maar. We hebben ook materiaal dat ons sneller kan maken, kleding, fiets, noem maar op. Onze topsporters proberen elke dag het maximale uit hunzelf te halen, dus uit hun fysieke vermogen. Voor onze sport en met name dan bij het baanwielrennen waar we hier zijn, dat is echt een Formule 1 sport. Hè? Dus daar tellen alle details. Uiteindelijk worden we er sneller van op een fiets en ja, het is ook heel interessant. Innovatie zit vooral in het onbekende. Hè? Dus als we doen wat we deden, dan krijgen we wat we al wisten. We moeten eigenlijk zoeken in datgene wat we nog niet zo goed weten. Ik heb een snel pak of ik heb een snelle fiets. Ja, dat draagt wel degelijk bij aan de mentale mindset om uiteindelijk tot een topresultaat te komen. Ik vond het best wel pittig, want in die bochten zit het echt zo schuin. Ja, je hebt nu een rondje kunnen ervaren. Dan moet je nagaan dat wij soms tegen de 80 km per uur hier overheen denderen. Des te meer respect voor jullie. En wat je zelf ook al aangeeft, het materiaal is zo belangrijk. Alle innovatie erbij komen kijken. Dus mocht je nou kijken en het ook tof vinden om bijdrage te doen aan alle innovaties binnen de topsport, ga dan naar sportinnovator.nl/goud en deel daar je kennis, doe een bijdrage of wees gewoon op de hoogte van de nieuwe innovaties. Heel veel succes op de Spelen deze zomer. Wij gaan voor jullie juichen. Dankjewel. Dan gaan wij proberen goud te halen. Kijk, dat is een goede deal. Daar doen we het voor.